Voor het solderen van natuurlijk zink heeft men het volgende nodig. Een soldeerbout, een soldeerstaaf, een bus ZIN 7, een traceerplaatje en een set ammoniaksteen en een borsteltje. Het zink moet minimaal 2 cm overlappen. Het aftekenen met een traceerplaatje helpt voor een mooi resultaat. Breng met een borsteltje het vloeimiddel ZIN 7 puntsgewijs aan. Vervolgens, waar ZIN 7 is aangebracht, wordt puntsgewijs het zink aan elkaar gesoldeerd. Met de soldeerbout wordt de soldeerstaaf verhit en wordt vloeibaar soldeersel aangebracht. Breng ZIN 7 aan over de hele lengte van de naadaansluiting. De verhitte kop van de soldeerbout regelmatig reinigen op de ammoniaksteen. De temperatuur van de soldeerbout moet voldoende heet zijn om de soldeerstaaf te laten smelten en het zink voldoende te verwarmen. Het soldeersel wordt stapsgewijs aangebracht. De soldeerbout wordt verwijderd met een van achter naar voor kantelbeweging van de soldeerkop. Het vloeibare soldeersel wordt langzaam uitgestreken over de naad. Blijf met de soldeerstaaf de overlap aandrukken en laat het vloeibare soldeersel capillair onder de overlap vloeien. Laat de soldeerstaaf 1 cm voorbij de reeds uitgevoerde verbinding vloeien. Keert lichtjes terug om aansluiting te vinden met de reeds uitgevoerde verbinding en strek dan het soldeersel voorwaarts uit over de naad. Blijf steeds met de soldeerstaaf de overlap aandrukken en laat het soldeersel gelijkmatig afkoelen. Verwijder eerst de resten ZIN 7 met een vochtige doek. Poets daarna met een droge doek de soldeeraansluiting. Indien aan de onderzijde soldeersel zichtbaar is, dan duidt dit op een geslaagde soldeerverbinding.